Deze week in Lembourgeois. Sponsors Jumping Indoor Maastricht lopen al warm. En dineravond als ondersteuning van muzikaal talent. Het paardentoernooi Jumping Indoor Maastricht heeft de klassificatie van een 5-sterren evenement binnengehaald. En op een speciale bijeenkomst werden de sponsoren alvast voorbereid op wat dat gaat betekenen. En dan is het ook een beetje vieren dat jullie een klasse hoger zijn geklommen eigenlijk. Hè? Je moet uiteraard aan een x-aantal eisen moet je voldoen. Dus, en na jaren in ieder geval zeg maar, bewezen te hebben dat wij het goed kunnen organiseren, in ieder geval, mag je in ieder geval van 4 naar 5 sterren gaan. Dat is niet een automatisme, dit is een procedure zoals het ook bij de Michelin loopt. En daar kunnen we nu in ieder geval van zeggen dat wij in ieder geval zover zijn dat wij naar die 5 sterren mogen. Dat betekent wel in ieder geval zeg maar, dat wij ook financieel aan een x-aantal voorwaarden moeten gaan voldoen. Omdat het prijzengeld, dat noemen we allemaal op, gaat fors omhoog. Groter budget. Dat wordt een groter budget. Daar hebben we in ieder geval weer nieuwe sponsoren voor nodig. Een grote nieuwe hoofdsponsor, daar zijn we volop mee bezig. En in ieder geval dat hopen we in ieder geval zeg maar, komende tijd te kunnen afronden. Maar dat is wel nodig, want ja, het prijzengeld gaat omhoog omdat je de wereldtop in ieder geval zeg maar, naar Maastricht haalt. En dat is natuurlijk iets wat ook zijn prijskaartje dan heeft. En hier achter u zie ik 2 gekleurde paarden, een grote en een hele kleine. Ja. Maar die bewegen niet. Wat is daar de gedachte achter? We hopen in ieder geval zeg maar, dat menigeen in ieder geval zo'n paard koopt. En dan in ieder geval zelf het invult, zelf het aankleedt. In welke vorm dan ook. Ze zijn eerst wit. Ze zijn eerst wit. En dit zijn 2 paarden die zijn door de kunstenaar Rousseau helemaal beschilderd. In ieder geval zijn we dus heel blij mee, maar zo is het inderdaad gewoon dat iedereen daar iets mee gaat doen. En de bedoeling is ook dat hiermee wederom bekendheid rondom de gym komt, rondom paardensport. En dat in ieder geval dus breed gedragen wordt in deze regio. En dat die paarden dus overal gaan staan en dat het ook herkenbaar wordt dat gym, zo'n top-evenement, een topsportevenement, wederom hier bij ons in de regio georganiseerd kan worden. Ja, Emiel, je zit al heel veel jaren in de ruitersport. Eerst zelf als ruiter en nu als fokker met je eigen stoeterij. Ja, we weer beginnen aan gym en dan nog een trapje hoger. Is dat realistisch? Is dat mogelijk? Ja, ik denk dat is altijd een uitdaging. En ik denk ook dat je stapje voor stap moet doen. En ik denk dat gym, waar het ooit stond, het was een voorbeeld voor hoe dat je indoor een evenement moest organiseren. Daarna is het een beetje bergaf gegaan door allerlei omstandigheden, laten we daar niet meer over hebben. We hebben er nu een positief bestuur waar achter zitten. En ja, paardensport aan zich leeft toch al langer in Limburg, kun je zeggen. Hè? Het leeft al langer, maar sinds Paardensport Limburg is opgericht. En ik denk, we waren zeker niet de paardensportprovincie nummer 1. Maar ik denk op dit moment zijn we echt paardensportprovincie nummer 1 in Nederland. En we zitten natuurlijk in een bijzonder goede hoek tussen Valkenswaard, Aken en Limburg. Waar het echt op dit moment gebeurt. Waar niet alleen ook veel Limburgse ruiters al gevestigd zijn. Maar momenteel ook door Equestrian Center de Peelbergen heel veel buitenlanders zich op dit moment aan een thuisbasis aan het creëren zijn in het Limburgse. En merkt u dat ook in de stoeterij? Want u hebt klanten over heel de wereld in feite. Ja, natuurlijk. We merken dat zeker. En iemand zoals Hendrik van Eckerman, medaillewinnaar 2 keer in afgelopen Olympiade, heeft zich nu gevestigd in Kessel. Ik bedoel, alle goede mensen komen deze kant op. En natuurlijk, als steeds meer mensen in deze regio komen, heeft dat natuurlijk ook zijn voordelen voor ons in de handel. De Conservatorium Maastricht Foundation organiseert allerlei evenementen om met name buitenlandse studenten financieel te ondersteunen. Zoals met een bijzonder diner op de Hoge Hotelschool in Maastricht. En zijn er dan geen beurzen voor? Normaal gezien is dat toch allemaal geregeld? Het is normaal ook geregeld. Het is zelfs zo dat studenten die, laten we zeggen, van over de grens komen, dat ze een contractje moeten tekenen, dat ze hun eigen levensonderhoud moeten kunnen voorzien.
Maar ja, kijk nou maar wat er actueel gebeurt in de wereld. Noemen we als voorbeeld, als een van de vele voorbeelden, oorlog in Oekraïne. En we hebben natuurlijk studenten uit Oekraïne die vaak, ze hebben dus geen studiebeurs hier in Nederland, misschien in Oekraïne, maar meestal worden ze gesponsord door hun ouders. Maar dat valt nou in zo'n situatie valt het weg. Het is een heel internationaal conservatorium. Ja, het is een bekend heel internationaal conservatorium. Er zitten natuurlijk ook Limburgers op het conservatorium. Hè. Het is niet een echt Limburgs conservatorium, we zien het natuurlijk wel zo. We hebben iets van 43 talen. Gemiddeld over de jaren heen zitten we zo rond de 43 talen. En dat is dus erg veel. En dat komt vooral ook omdat we een hele internationale bezetting van hele beroemde docenten hebben. En dat trekt aan. En dat trekt aan, ja. Maar de stad Maastricht trekt natuurlijk ook aan. Hè. Dat is een combinatie van. Helps the initiative the people take here to help students? Yeah, of course. Like it's really important what they're doing because sometimes people cannot afford an instrument, for example. So we need people like this, and they're also really nice, warm people. So, yeah. And some students they really want to study here at the music school, but then they don't have enough budget to do that. Exactly. Do you know them? Yeah, I know many of them actually, because if, for example, they are not European, they have to pay around 9,000 euros per year, which is really difficult for some of them. So yeah, there is many of them. They try to work and make a combination. Yeah, like they have to work and it's really hard to practice when you have to work because practicing is a full-time job. Yeah. Because you have to practice for like maybe 6-7 hours per day. So it's really hard for them.